Beim Kamion kom ik thuis, de onaja bleef storen. Dan nam de kamion dat niet, dan zonk er al in. Ja. Vandaag zit ik hier met Werner Rampel. Dankzij onkel Rampel dat we dit hier doen kennen. Hij is al 83 en heeft allerhand van zijn leven te vertellen. Onkel Rampel, hoe zijn jullie opgewassen? We zijn in Huweno, geboren in Philadelphia. Dan trok we naar Huweno. Dan wist u klein nog? Dan was ik nog ganz klein, ja. Einfach op bewirtschaft en door akkeren of feitzucht? Nee, helemaal geakkerd, ja. Feitzucht weer dan, moet zeggen, iedereen had dan maar potje, ja. En zo. Maar 81 jaar terug, dan werd dan al met Piet? Nou, het eindje hadden Piet al, ja. Maar de aanvanger deed je met assen, ja. Du meinst cultivatoren, plegen ja. met assen? Ja. Wo weet dat die tijd ook nog helemaal zo'n schouwwatch is? Er zijn families een ploeg of zo? Ja, dat wordt maar een beetje wacht, ja. Dat je dan zoveel je pleegt, cultivator dat had, en dan kon de andere weer, ja. En daar hast du ook de school gegaan? Ja, je de school, ja. Daar heb ik me 6 jaar daar op school gegaan, ja. Eén kwijt geen? Dat is nog schön, ja. Wat vind je dan beter? Piet rijden. Gaf het dan meestal Piet? Dan gaf het meestal Piet, ja. Ja, dan kwam mijn onkel en vroeg mij of ik helpen wil op te leren, dan gaf een marcation. Die hoorde dan, zij wil het vee. En dan heb ik dan, rijden we door en jongen dat in. Ja. Maar dat is wit af te laten toch, ja? Ja, dat is dan zeer wit, ja. Dan moest je door de nacht blijven zo? Ja, we hebben een paar dagen de nacht, ja. En je dag wordt dan de vee aangejoogd, ja. En die had dan zich weer een borm, daar kwam het vee erin. En dan hadden ze een folie gemaakt met 2 past. Met zo'n worms, ja, dan zo'n spetje gehakt. En dan konden ze gaan, ja, en dan klopte het hoop, ja. Wil het vee, of wil je worden het vee? Ja. Okay. En 2 konden ze niet, dan speelt dat plus, ja. Dat is een schijne uitvang van die onkel, ja. En die weer wel dan zeer wild, ja? Die weer zeer wild, ja. Wat wordt met zijn gedaan? Ja, die wordt aan een hokje gejocht. En wordt verkocht en dan marcation, ja. Ja. Weer een ganz grote rende wat ze in brand houden, ja. Maar irgendwann in de jugend, dan weet je dat eenmaal een beetje eeuwen en dan wist je wat anders. Ja. Dan, mijn eerste arbeid weer dan de association. De coöperatieve had dan de eerste kamionen, 2 stuks. Daar heb ik dan een stukje geholpen. Adjudant geweest, ja. Dan wordt allemaal nog er 2 voor. Ja. Waarom er 2? Nou ja, want er is wat weer, dan broek de ene niet alles alleen, ja. Dan moest je dan allemaal helpen, offloaden en uploaden, ja. Dat offloaden en uploaden wenigstens vandaag de dag, dat andere dat dan? Nee. Oh, maar vandaag de dag voor de rust mee aan, bloos het stier. Maar dan weer 2-3 maanden, ja, en dan vangen we wat anders, ja. Hoe oud was u dan ongeveer? 15, 16 jaar, ja. Ja, dat is dan wat kon ze niet, ja, moet een association voor, ja. Ja. En dan, als u dan dat afheren deed, wat was dan? Dat met 5 waren? Dan dat je thuis waren helpen, ja. En dan later weer op een minuut in de compagnie. En dat is ook de arbeid, ja. Die wordt boren deden, de ijsboren? Ja. Het weer van USA, dat wat? Nou ja, de chefs over de kamionen deden van Bolivie. Ja. Die deden de boren, de lazen krijgen. Dan wordt kabels uitgeluisterd, dan dynamiet, met een kabel met het zindkop,
Ja. Dan wordt je warm dan gelaten, dat is meter, met een water. Ja. En dan 2 akkers, dan de top en dan knallen het. Dan moet je gewoon stilstaan, ja, niet schreeuwen. Ja. En dan knallen het eenmaal, dan speelt het water met hoog naar hecht. Ja. Dan zegt het even, de ganze heft dat weer zo geschreven, ja. De beste wat dat bedienen, ja. Maar dat was een zeer zware tijd. Er werden zeer veel kleine snijvliegen, ja. Heet weer dat. Also du deed helpen bulldozer voor een mannen niet? Nee, wie deed de vuurstal. Mijn vriend deed de vuurstal. Voor die compagnie? Ja. Ah ja. Nee, de baron vocht en bulldozer. Ah, voor die, ja. Ja, de ja. mannen niet, ja. Ondernemer. Ja, ja. Mhm. En dat weer dan 90 kilometer weer de eerste picada. Ja, dat weer niet eenmaal een lijst. Plus zond. Ja. Dan hoge hompels. Dan moesten we dan weer zo'n kleine strok afhakken. En dan in het lezer leggen dat de camionen naar voren konden. Ja. Mm. Nou, dat zijn de meer dan ons, ja? Ja. Ja. En had je wel contact gehad met de compagnie wat daar naar Ilboren deed? Nou ja, best zo. Ja, we reden je Engels en dat verstond je niet. Ja. Er waren andere jongens wat Engels konden. Ja. Hoe lang hast du ook zelf bulldozer gevoerd? Ja, daar leerde ik krijg bulldozer voor. Ja. De eerst vuurstalen, Eerst vuurstallen. dan vielleicht nog koch zijn en dan bulldozer voor. Ja, beides. Ja. En dan is we met de bulldozer alles erop komen, dan hebben we op door de compagnie. Ja. En dan vang ik aan bulldozer te voeren. Ja. Mhm. En dan had ik zo Emma bulldozer voor 1 jaar. Oh, Ja. Barsleven. Ja. En dan erin, dan moest je ook lang daar blijven. Ja, dan zaten we bij de boot, ja. Mm. Oh, Ja. Maar mijn bulldozer liggen gebleven? ja. En wat je hem dan eruit? Nou, dat je gerade de trammels hakken, ja. En dan ondertje ombijen, ja. En dan trok hij zich even zelfs eruit, ja. Wauw. En repairen ook daar op een vleit? Ja. Er waren jongens wat dat verstonden, ja. Wat ze niet verstonden, dan kwam de chef, ja. En die remonteerde dan, ja. 9 jaar doorgeschaft. Wat deed staan wieder? Ja, dan deden we, thuis waren allerhand zaken, ja. Du had die dan nog niet bevrijd? Nee, dat weet ik nog. Soltero? Soltero, ja. En dan gaf er de gelegenheid 5 jaar naar Laguna op en na. Hij heeft dan veel geholpen van Bloementhal. Voor de kolonie? Voor de kolonie, ja. Ah, die kafte op, dat zo Ja, wat. Bloementhal weer in de WRI, in de kanaal. En dan moesten die alle de renden gaan brengen. Ja. En dan wanneer je nog weer, dan wordt de Laguna op en na gejoogd, ja. Maar dat wil je ook niet in 1 dag doen? Nee. Hast du mal nog wieder 4 jaar? Ja, eenmaal voer je dan van Laguna op en na, jong weer dan en dan was je mee. Nou, wil je mee? Dat is een andere fluss. Ja, nee. Met een fluss. Wat een Ja, fluss? maar dat was je mee. Ah, oké. En Jongen, wat weer dan al een waas door aan? Of hoe deed je dat met een fijne nacht? plus onze karet, lezen, ja. En dan alleen hem zoek schenen. Ah, de zoekschenen, oké. Ja, daar jongen dan lang het einde allemaal verlengd, ja. Nou, dat weer dan beziet. Beziet, ja. Hij weer een waas beziet, ja. Ja, en ten nacht worden ze hem ook ingejoogd, ja. Also ergens wo in de stantie en daar vragen of je kan aanjoggen. Ja. Ja, dat dan weer dan zeer koud, de ganze tijd. Ziet je zo waren, ja. Zeer wind, ja, dat is je zeer omgekregen, Ja. zeer wind is, ja. Ja. En zo hebben we dan door dat horen, ja. Nee, maar hoe wist je dat er allemaal een koraal weer, dat er belt en komen wordt, dat je daar... Ja, de chef, wat dat hij even genomen had, die kan dat al, ja. Die had al meer om dat te doen, ja.
En als je steeds komen dan, we worden 2 jaar aangehouden, ja, dan weer het kanaal was opgereden, ja. Dan kon de nacht even heiden, ja. Oh. En maar omrijden, ja. Hij naar slijpen en de andere moest er aanrijden en opweidselen. Ja. Dan nog koud. Zeer koud, allemaal nood, ja. Weet je dan bloos als ritters, of dan had je ook nog een bagger wat dan previes staat dat zo met had? Een wogen. Wogen. Wogen had previes dan, ja. En je gebruikte bloos met hem vlus springen? Nou, dat dan even nog. Maar de wals komt dan nog, dan hebben we 15 kop uploaden. Dan even, dan wil je mee, ja. 15 kop op een wals uploaden, Ja. Hoe deed dat? Hoe werd dat je doen? Nou ja, die hadden dan naar het kanaal en dan zo groot. Die deed we red erover en daar stond die wals nog, ja. En dan worden dan 15 kop neer, hier joch. Maar de val weer de 15 kop en dan heeft hij op, ja. Wanneer je vielleicht 100 oder 200 kop had, dan maar 15 riet zit je en dan aan jou? Nou ja, zo is hij dan Kom maar. gekomen, ja, van kanaal. De eerste weer dan randen. De andere verplichten zich niet? Nee, die bleef op kanaal, ja. Weer al meid. Ja. Oh ja. So, da hast du eigentlich ook hier met vee en met pierd Ja. geschafft. Ja. Als je er weer eenmaal pierd wil zeggen, hij deed vandaag nog pierd rijden. Ja, ik heb vandaag de dag nog, ja. Ah ja. Ik meen, dat is je niet meer zo als vroeger, kon je, Nee. maar ja. Ja, zie. Goed, du hast dort dann stout lang geschafft. Und dann, wo je dann wieder? En dan vangen we aan, komen een chef van de Volvo garage, van de coöperatief, en vroeg of het camion wordt al bevorderd, ja. Zo, maar ik me dan de on, ja, kom dan op loon, ja. Weest u dan al bevrijd? Nee. Ook nog niet? Nee. Oké. En dan voer we dan een camion, ja. Wat heb je gevierd? Nou, wat er dan erend wordt, wel hier niet. En hier wordt je dan hier niet gepraat, maar koeken hebben zeer veel racines. Ja. En ook eil? Eigenlijk heb ik ook zeer veel aangevierd, ja. Mhm. Dan extra een tank, 24 liter, ja. Wo wird dann der Asphalt? Nog Überhaupt nicht. Nog 10 meter niet. Nee. Ja, wie man uns das vorstellen, vielleicht weten viele dort nicht. Also von Philadelphia bei Asunción ist 480 Kilometer bei dem Fluss, darum ungefähr. Beim Fluss wäre noch keine Bridge. Nee. Einmal Walser. Best wel zijn, Ja. Also dort alles etwas, die Route Transchaco wegen nach Goiche sehr alt, glaube ich, die Zeit. Nee, weer niet, nee. Aber doch allen Bett und viel Bridge, viel kleine Riachos. Was deed dat met die bridge daar? Meestal ze dan weer allemaal mee camionen, ja. En dus er stond ja, er was een breed vorst. Als je dan sleet had, dan breed je die 2. Ah ja. En dan weer zo weer verbroken, ja. Dan moesten we van de ene breed bij de andere breed woelen metnemen, ja. Dan waren het rijst vliegen, ja, en dan stond een affaire en wijs. Zo even voor, ja. Jongen. Ja, dat, En wanneer het dan regent? dat meen dan onhouden, ja. Dat, Aanhouden, wachten. dan wachten, ja. En Want dan er veel, dan kom je dan veel touw, ja, van Menno en Nederland, ja. En dan van dit lezen diep weer, en vol water weer, ja. En tijd houden we, ja. Dan deden we de uitschappen, ja. Dus dan je drieën, we willen je voeren, ja. En dan komt het militairschip, ja. Die vroeg niet, ja. Die voor de dertje en dan aan het wat, dit lezen alle vol water. verdammt alles. Ja, dan hadden we eens wat te doen een dag. Ja. Hoe lang best op Leinste mal gewesen, onderwegs, oder op een stad? 8 dagen. 8 dagen. 8 dagen. Ganz alleen, ja. Ganz alleen daarna? Ganz alleen, ja.
Ah, da had ze genoeg provies dan met? Ja, oude scharkes, ja. Ah. Ja, die hielden zich weins, ja? Ja. Nou, dan kwam een militairjeep door voorbij gevoeren en een paar ridders daarna reden daar voorbij, ja. Ze sliepen het wel zo met die veel wat een brillen die hem leeskomen, ja. En bestemd met je? Ja, dat je een pulverins weer genoeg, ja. Ja. En niemand wat werkelijk aangesteld, dat kannst liggen gebleven? Ja, liggen gebleven zeer veel mooi. Maar dan wordt luisje gehokt de man heen. En de eerste moest dan eruit raadje, ja. En dat we dan die tijd eigenlijk een duint of het mannen weer dat verder je helpen je aan je mannen? Oh ja. Dus du hast zeer goede vrienden en mannen die tijd van die tijd nog? Ja. Nee, we hebben ons helemaal goed verstaan, helemaal om te helpen, ja. Want dan moet het altijd 2 eentje rijden, of wat 2, ja. Want de Jansen dan is zeer boelig houden, die helpt dan, ja. Dat weer dan zo, ja. Betoeld wordt dan niet, dat wordt dan alle als vriendje doen, ja. Ja, dat is fijn, ja. Zie. Wat we veel erleefd hebben, dat we hand voor deden, dan wisten we hier moesten we bezien voeren, ja. Dan we door 1, 2 dagen als het John weer, en dan 3 voeren, weer nacht, ja. Dan weer het alle van voren, ja. Dan kwam je allemaal met onheil boven staan. 3 bedje, ja. Dan zijn we de nacht zeer veel te voet, zitten je gewoon te voren heen, ja. Zo hebben we ons dan deze geschoven, ja. De zwiers? Ja. Ja, die hadden de vrije als de transactie gewoon gemaakt wordt, hier genomen bezien, ja. En die hadden ze dan bloos thuis gezet, en dan bezien weer het puddel vol water, ja. En dan had je hem heel lang heen rond en dan kwam je aan, kwam ik thuis, de onheil bleef staan. Dan nam de camion dat niet, dan zonk al in, ja. Dan hokte ik los, voor dan touwen met de tjede waar ik hem dan uitraadje, ja. Dat deed niet, en kwam mijn vriend met een camion, die hokte dan aan, ja. En toen dan op zeer vind, trok ik los, ja. Dan reed het tjede af, ja. Dan rolde de onheil 3. Dan weer een nachttype binnen. Dan speelde het door dat alle die was, ja. Dat is ganz langzaam. Stel dat ganz op de reden naar huis, ja. Oh, van eil. Ganz van eil, ja. Dan laat je de tapas dicht, ja? Ja, die werden dan nog dicht, ja. Maar dan lag hij dan een paar dagen. Met de chefs van als een Jan komen, ja. De telefoon weer dan ook niet? Nee, ten benoemrechten? Nog geen telefoon. Wat moest er eens weer voor en zaaien? Noorrechten met de foto gaan brengen, ja. Ja. En dan wordt hij met bulldozer op je rechts, ja. Van de compagnie wil dat ook staan? Van de compagnie, ja. Dan... Toen blijft weer die door? Ja, die weer ook weer af, ja. En dan... Weer dat... ze hem opbrengen, dan stellen weer, dan kloppen de tapas op, ja. En dan schilde hij ongeveer de half eruit, ja. Dat ik de alle tuien klopt had. Wil ze niet tuien draait weer of wat? Nee, dat is allemaal zo, dat weer nog niet meer zo passiert. Nee. Ja, van dan wisten we dat het moest tuien maken, ja. Ja. En dat hast u hoe lang gedaan? Ja, dat mijn vleesstuk andere camion, dat zit me hier zo nog een malchproducten camion. Ja. Als je bestand loopt de andere camion hier voor. Ja, verder voor de eerste, want jij hadden we een einddoos, ja. En dan weer met een Geratra, ja. Dan weer nog een Geratra, ja. Dat weer dan semis, ja, zo'n stit, ja. En dat weer dan 3 en dan 2 steeds van zo'n als dit, ja. En dat zou helemaal 1 camion gewoon zo'n beetje voor, ja. Ik durf niet, nee. Hoeveel camionen, hoeveel jaar? 40 jaar. 40 jaar hast u hier voor? Ja.
En dan immer met de walsa Eva. Ja, met de walsa, ja. Dat was in Breda Paraguay-fluss, daar ging vroeger dan immer de walsa en die ging mooi wat dag. Ja, ehrlich ja. Die weer ook zo, want dan zei je paradijs, ja. Die leed zich ook extra aannemen, ja. Dat komt dan dieren, ja. Ja. Ja, die walsa, die wordt dan bezig, 2 grote kamionen met onheen. En verder heen dan weer dan nog kleine kabineters, kotjes, ja. Als die mal sehr verfiert, dat u, nu weet je op aangeslopen? Eenmaal verveer ik me, dat weet ik dan. Kom ik de nacht en dan wordt het zonnig, zeer koud, ja. Dan weet ik, het immer, weet je, aangeslopen weer, links, ja. Dan weet links, ja, dan zag ik, woog ik op eenmaal op, dan zag ik plus 1 kamion, ganz im 30. stonden. Ja. Dan, weet je, dan, de stier wordt zeer omgereden, dan word je met hem onheen, de cabine weggeslagen. Ja. Nou, dat komt langzaam, om zo voorbij, ja. Dat lijkt zeer, ja. Dat is een bewoording geweest. Zeer, ja. Ja. En dan de ganzen bridge maken ook erleefd. Er is dan weer de Rijde Bridge en dan werd een schijne toch even voor. Ja, dan weer op de nächste leven, ja. Dan vang ik meestal bij de Margerie aan. Ja, als de bridge dan rijdt, ja. Malkamion voor. Malkamion, ja. De stunde wordt vroeger met een vrachtkamion, of was met de malkamion, ja. Dat je zoveel stunden meer, schwinder, ja. Dat ging dan zeer schön, ja. Dat leuk, ja. Ik heb zeer veel vierverreisde weet. Ja. Ja. Of ook eerst saß rond, maar vierverreisde weer zeer veel, ja. Du hast die in die tijd dan ook bevrijd? Ja. 10 jaar. Ja. Hoe weet dat met die geloven, dat je mensen leven, die tijd? Wil je eindelijk geen tijd dat houden? Nee. Dan moesten we opbellen, ja. Maar dat danken weer allemaal, ja. Maar du hast die niet kunt van jugend aan aangeven? Nee. Ter gemeente? Nee, dat wordt toch, dat is ganz oud, ja. Maar eenmaal, als ik nog jong weer, dan voel ik nog bedoeld. Dan heb je eenmaal bekeerd, ja. En zo bleef het dan ook gesloten, zeer goed, ja. Plus dan waren Anton Schako, ja. Dat... Emma onderwegs, Emma ja. Onderwegs. Krijgt. Als niet... Ja, dan ging je dan nog weer ons was, ja. En dan... Later dan weer het allemaal zo wit, ja. Op een twischen had die niet mensen aangereed? Was het met die geloven? Was die niet mal tafel laten en zo? Ja. Dat... Dat zit je zeer veel op de anderen. Ja, dat die weer niet beter als ik, ja, waarom word ik dan? Ja, reed me aan, ja. En ik denk de predikers, maar ja, ook allemaal met ram, ja. Het weer even niet rijden dat hou, ja. Maar du hast doch dan nu op het Allah zum Glauben gevangen, hoe oud wees u dan? 80 jaar, ja. Wo passiert dat? Nou, in de eerste Friedrich Pauls, die had zich een Hans Pauls gevriend, ja. En die hadden al contact gehad, ja. Met dit geloofbekrijt, ja. En dan vroeg ze mij mal of ik bereid weer met ieder mal te reden, ja. Also zij had met haar man, dat was ook al Ella, ja? Ja. Had zij al met Theo Isaac ook top gebracht? Nee, maar Theo Isaac niet, plus zij onder zich. Ja. Zij onder zich, oké. Ja. Maar hij was ook bereid met Theo te reden, ja. Oké. Ja. En die vroeg die dan? Die vroeg mij dan, ja. En dan, een dag dan kwam het zo wit, ja.
wir reden dann, wir teilen einmal hier, ja, dann reden wir. Die worden dann allemaal ontvangen, ja, en dan gaf je dat, krijg je de krankheid. Covid? Die COVID, Ah ja, die tijd, oké. Ja. En zo verging dat dan, ja. En dan, want eerst met weinig wordt, alles opstellen, dan bereiden we dan eenmaal, we worden dan einfach niet op dem Hof zijn, ja, we worden dan einfach uitvoeren, ja. Met de fans mogen hij ons dat touw, ja. Zag je in China? Zag ons China. En door heeft een senora weer dan, ja. Die gaan we ons leven dan af, ja, dat slaagde, ja, en we willen wel een betere, ja. En zo ging het dan allemaal weer, ja. We hadden dan veel ovens met hij Isaac helpen, ja. En dan een dag weer dan Taufhaus, ja. Een zondag, ja. Fijn. Ja, en die zwager ook, ja? Ja, ja, Hans Pols ook. Pols dan ook die tijd. Ja, ja. Ja. Dat is goed. Schijn dat we zo kunnen van die leven hier en vertalen. Wolltest du nog wat, vielleicht de jonge mensen wat zeggen willen, of algemeen? Ja, vandaag nacht zitten daar, ja. Dus vroeger weer niet zo, is me niet zo opgevallen, dat jonge mensen zich taufen laten, ja. Vandaag nacht is het al een beetje anders, ja. En het worden de jugendlichen ook zeer rode, je leven, ja. Dat is toch anders wanneer het oud wordt, ja. Valt die dat niet schwer en die alle dat nog te betalen voor al die mensen, betalen zoveel mensen? Nou ja, vele ga je zijn en ook te veel je leeft. Ja, dat, als je zo'n weltmens, ja, die wordt zich mal einfach taufellos, ja. Maar wie heeft dat dan weinig geändert, ja. Als het einfach gezegd, nu wil ik dat en voor de geduld wat de mensen zeggen. Ja, ja. Dat is een goed bijspel. Ja, ja. Ja, dankzij. Dankzij voor die zeugnis hier en voor dat goede bijspel. En ik hoop je heeft het ook gevallen en krijgt ook de jongere mensen dat hij zich dat aannemen wat hij zeggen deed. Je eigen leven. Dankzij voor het toetje. Ik zei ook dankzij.